Beste kijkers van Rode CTV, wij zijn vandaag in de Carnival Suites, want het is vandaag de vooravond voor de carnaval. En natuurlijk kan maar één persoon in de Rode C-selectie daar meer over vertellen. En dan hebben we het natuurlijk over onze enige echte Limburger, Willem Jansen. Willem! Willem! Hij is al aan het zoeken, maar daar komt hij aanlopen. Willem! Hoe is het, jongen? Ja, goed. Ja, goed, zin in carnaval? Ja, zeker, zeker. Echt Limburgs-Brabants feestje, hè. Dus ik heb er wel zin in, ja. Je komt uit Waal, uit Venlo, en daar wordt ook natuurlijk volop carnaval gevierd. Ja, dit jaar de carnavalslager, hè, dus van Limburg. Dus, ja, zeker. Dus, maar we moeten nog wat uitzoeken. Je moet nog wat uitzoeken. Zullen we dat samen gaan doen? Ja, ik heb de sjaal heb ik al gevonden. Ja, dus, de sjaal heeft dezelfde als mij. Dat is helemaal mooi. Ja. Willem, ik ben benieuwd wat jij gaat aantrekken met die dagen. Ja, ik ook. Ja, dus ik was vroeger altijd soldaat, maar dat is een beetje afgezaagd. Ja, een beetje overeen over die leeftijd, precies, inderdaad. Precies, liedje. Ja. Ik ben in de café geboren. Dat is van jou van toepassing, of niet? Ja, dat is van mij van toepassing, ja. Ja, mijn ouders hebben een café, dus ja. Dus de carnaval zit er bij jou met de paplepel ingegooid? Ja, precies. Al het Welse carnaval is bij ons in de café en in de zaal, dus dat komt helemaal goed. Geweldig. Nou Willem, wij gaan met Willem mee. We gaan kijken wat hij gaat uitzoeken. Ik ben benieuwd. Ja. Oh, Willem, wat zit hier? Goed, geel en groen. Ja, is de kleur van? Vastelovend. Veel kleuren in ieder geval. Maar ik vind een beetje dat we een beetje aan de verkeerde kant aan het zoeken zijn. Ja, ik vind het ook niet. Ik wil wel echt iets speciaals. Ja, niet alleen maar wat kleuren. Dus. Nou, gelukkig is de carnaval Zwiers, die is groot genoeg. Ja, ja Willem, hoe is dat nou? Als topsporter, voetballer en dan carnaval vieren, hoe gaat dat samen? Ja, het ligt er een beetje aan, hè, wanneer de wedstrijd is. Wij spelen nu zaterdag tegen AZ. En dan hebben we zondag en maandag vrij gekregen, dus zondagavond dan kunnen we wel even vieren, ja. Het kriebelt, ik wiebel. Ja, zeker. Ik heb er zin in, ja. Absoluut. Boeven pakken, ja. Keer elk jaar terug. Boeven pakken. Ja. Weet je wat, ik heb misschien een idee, Willem. Ja. Zullen we eerst de attributen gaan uitzoeken? Zonnebrilletje. Zonnebrilletje. Iets voor op je hoofd. Iets voor op je hoofd, ja. Is goed. Mensen, we gaan met Willem iets uitzoeken. Heb je zelf al een idee, zonnebril? Geen idee, nee. Zoveel keuze bij carnaval Zwiers. Ja, precies. Ja, het is echt ontiegelijk groot. Ja. Ja, ongelooflijk. We gaan de andere kant op. Wat heb je nou, Jan? Ja, ik hoorde van de directeur de schoenen waar je altijd mee scoort. Ja, ze zijn groot genoeg. Misschien dat ze nu wel een keer erin vliegen, Willem. Nee. Dat is ook niet goed voor de sponsor, denk ik. Nee. Ik heb ook al wat voor gelijk voor de WK. Heb ik, ja, zet hem eens op. Ja, maar dat is een beetje, volgens mij een beetje vrouwelijk. Ja, met die ketting zo, maar ja, goed. Ja. Nou, ik vind het paardje van de week. Ja, toch? Ja, ik denk dat je er zo wel... Zeg, heb je 2-1 en carnaval en... Zo mag je in Limburg vertonen, Willem. Ja. Maar het wordt ook koud, hè? En ik heb iets hier gezien. Oh, kijk eens. Die is zo warm. Oh. Het wordt koud inderdaad, ja. Dan is dit perfect, ja. Ik weet niet wat het is, maar... Kan je hippie en hippie nog? Ja. Ben je niet een beetje hetzelfde? Ja, ik denk dat we zo mooi komen. Ja. Het is warm in ieder geval. Het gaat als duo, ja. Ja. Is lekker. Oh, dit, maar deze is ook handig hoor, kijk eens. Ja, okay. Dan kan je gewoon je drank kwijt. Ja, je twee spa blauw, hè, want je moet nog voetballen natuurlijk. Ja, dus dit is ideaal dit. Dat is wel de uitvinding van, weet je wanneer gemaakt? Zo hoort hij. Antisooi. Prachtig. Het stond ook best leuk, hè. Doe nog eens op. Ja. Zo mocht hij zich in de optocht vertonen, mensen. Ja. Willem, ja, je hebt het gevonden. Ja, je glundert helemaal. Dit is volgens mij echt jouw toch outfit, een beetje sportief en kleurrijk. Ja. Ik zou zeggen, we gaan hem passen. Ja, lijkt me een goed idee. Kijk, dat komt. Dat is één. Nee, dat kan niet, Willem. Niet? Nee, dat is... Hij is sowieso wat te groot, denk ik. Ah, nou.
Nee. Ik zou ervoor. Nou ja, jij beslist. Jij kan beter, Willem. Okay, een beetje groot inderdaad. Hè. Ja, fout. Willem Jansen, tweede outfit. De politie. Kijk, ja, dit is dus alle stuk stoerder. Ja, wel, hè? Wat vind je er zelf van? Ah, het is wel, je kunt het ook leuk spelen natuurlijk, maar het is een beetje afgezaagd, hè, politie. Ja, vind je? Ja. Wordt het dan toch, ik durf het niet te zeggen, maar toch het rugby van? Ja. Ja? Vind ik wel leuk, ja. Ik vind het wel al leuk. Het is je zonnebril, zet de zonnebril nog eens even op. Ik vind het wel... Dan maakt het af, hè? Ja. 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 Dan maakt het af. Ja. Perfect. Nou, en nu... of je het toch kan waarmaken. Ja, ik hoop het wel. Want, ik we wachten af, Willem. Ja. Komt je aan, hè? Kijk. Kijk. Dit is hem. Ja, perfect. Lekker. Warm ook. Warm genoeg. Ja, maar als je er genoeg onderaan doet, dan moet dat wel kunnen. Voor deze dagen. Willem. Ja, dit wordt deze worden hem, ja. Welke spelers zitten die vieren nog meer carnaval bij jullie in de selectie? Ik weet dat Cliff, Marder J. er wel van houdt. David de Vouw houdt ook wel van een potje carnaval. En, er zijn er nog wel meer. Maar, en wie haat het? Geen idee eigenlijk. Kan toch bijna niet, hè? Ik weet niet of die Afrikaanse jongens of die vieren, want het is een beetje een andere cultuur natuurlijk. Ja, maar wie weet, ik weet niet. Dus misschien houden we niet meer van zomercarnaval, hè? Dat, beetje Copacabana. Copacabana, inderdaad. Test 1, 2. Ja. Hey Rob, nou zijn we net even van mij wezen kijken, maar ik zie jou hier. Wat heb jij nou in godsnaam uitgezocht? Ja, Willem, het Roda pak. Ja. Geel, zwart. Zou even rondje rijden? Ja. Ja, zonder dat ik... Ik heb hem helemaal niet gezien. Nee. Want ik hoorde dat hij op 1 staat hier. Het is de best verkochte, maar dat is ook logisch. Hier in Heerlijkerk. Nou, helemaal logisch, ja. Wacht, Willem. Kijk, of die hoed hier misschien wel staat? Ja, tuurlijk. Vind ik wel. Ja. Ja, gewoon een pad. Willem, ik ben ook geslaagd. Ja. We gaan er een mooie carnaval van maken. Ja, dat kunnen we goed gezien worden nu, denk ik. Ja, denk ik ook wel. Wat is eigenlijk jouw lievelingscarnavalsnummer? Godel en dat liedje Gans Gek. Maar dat is leuk, leuk, daar heb ik wel zin in om dat eigenlijk te horen nu. Kijk ook? Ja, ik ook, ja. Jammer dat er een andere plaat is in de winkel. Ja, een beetje, ik weet niet wat erop staat. Maar dat is wel, dat zou ik wel graag even misschien dat we dat even kunnen vragen. Dat zit er dik in. Ja, Willem, dat is hem geworden. Laat maar even goed zien in de camera wat het wordt. Mensen herkennen jou wel als je dit aan hebt. Dan weten ze, daar loopt Willem Jansen. Ja, precies, of juist niet. Dat is eigenlijk de bedoeling inderdaad. Maar dit is hem dus. Ik wens jou... Ik ben er tevreden mee. Geef je een hand. Ja. Ik wens jou een schone vastelavond. Schone vastelavond. En geniet ervan. Vastelavond samen. Dat moet je nog een keer zeggen in de kamer. Vastelavond samen. Geweldig. Willem, het allerbeste. Met die dag zijn weer ganz gek. Alle weer van onze stek. Breng je stemming in de boel. Dat ik je weer het ganse jaar naar oe. Is het die om naar oe?